Ik ben Baloo. Zeg eens, weten jullie wat er gebeurt met de dag als die voorbij is? Waar is alles naartoe? Weet jullie dat? Maar ik weet het. Hier zit die dag. En hier van binnen zit het vol met spannende verhalen. En een van die verhalen wil ik jullie vertellen. Het gaat over een jongetje. Mowgli. Ah, de jungle heeft een groot hart voor hem. Nog altijd trouwens. Maar er is een tijd geweest dat niet iedereen van hem hield. Maar laten we beginnen bij het begin. Vele jaren geleden, ik woonde al in deze grot. Een stuk terug in het verleden, de jungle zat nog op slot. Voor mensen zonder geweten, je weet wel, die met een mes, die de huid van een beer openrijten en daarvan maken ze dan een jas. Ach, ik wil daar niet over praten. Het brengt mijn bloed aan de kook. Maar jagers, die blijf ik haten. Zeg, jagen, doe jij dat ook? Enfin, wat ik wou vertellen. We leefden gelukkig en vrij. Een slang kon nog rustig vervellen. Maar opeens keerde het tij. En hier begint mijn verhaal. Ga zitten en luister nu goed. En schrik niet van wat ik vertel, want soms, ja, soms vloeit er bloed. Het was op een dag als vandaag. De dieren waren op jacht. De zon die zakte omlaag en plots weer klonk door de nacht. Wie een cobra doodt, is vervloekt. Heel deze jungle is vervloekt. Oh, ze zitten ons op de hielen. Kom, we slaan hier ons kamp op. Ik wou dat ze ergens een prooi vonden. Dan lieten ze ons met rust. Ze komen dichterbij. Ambo, waar is dat eten? Er is iets mis met die jungle. Niemand doodt ongestraft een cobra, niemand. Ik heb jou iets gevraagd, Bamboe. Waar is het eten? Ik weet het niet. Je liegt. Het is niet waar, Chikundra, echt. Echt waar. Dief, slok op. Jij hebt alles opgevreten. Dat is niet waar, Chikundra. Het moet vorige nacht gebeurd zijn toen we sliepen. Dat kan niet. Jij hield toch de wacht. We hadden nooit op jacht mogen gaan. Laten we vertrekken voor het te laat is. Waar is het eten? Ik heb geen honger. Ik wel. Jij hield de wacht vannacht. Ik
was in slaap gevallen. Ik wil terug. Hoeveel dagen en nachten zijn we nu al onderweg? Hoe ver moeten we nog gaan? Misschien is de Waikune wel 1000 nachten lang. Maar ik weet dat de Waigunda eindigt in een grot vol mooie, dikke beren. En dat koning Kotuku ons rijkelijk zal belonen als we terugkeren met de prachtige, dikke berenvacht voor prinses Messua. Ja, ja. Ja. Als we terugkeren. O, Chukundra, die beesten daar. Ze zullen tevoorschijn komen. Ze zullen ons verslinden. Ze zullen uit wat rukken. Ze zullen vechten voor de beste stukjes van ons vlees. Beheers je! Hier, probeer wat te slapen. Ik zal de wacht houden. Ik wil het weten. Wat? Ik wil wel eens zien wie ons eten steelt. Slaap maar. Chukundra. Ja. Het gaat niet. Wat gaat niet? Die geluiden. Zo akelig. Ik kan niet slapen. Doe, probeer wat te slapen. Ik hou wel de wacht. Wees gerust. Ik hoor elk gerucht in de nacht. Doe, kom, sluit nu je ogen en reken op mij. Wees niet bang, want straks is de nacht weer voorbij. Morgen gaan we naar huis met de vacht van een beer. En de vrouwtjes aanbidden ons steeds meer en meer. O, Chukundra, ik zie haar. Ze lijkt op een droom. O, zo mooi, ze klopt aan het huis waar ik woon. Staat voor je ogen, ze knielt voor je neer. Neem me vast, mijn kerel, mijn jager, mijn heer. Morgen gaan we naar huis met een wacht van een beer. En de vrouwtjes aanbidden ons steeds meer en meer. Au! Kijk daar eens. Zing verder. Wat? Ga door, ga door. Wat? Wat? Morgen gaan we naar huis. Met de vacht van een beer. En de vrouwtjes aanbidden ons steeds meer en meer. Au! Wat? De zak. De zak. Morgen gaan we naar... Kom, beestje. Kom. Kom, beestje. Lekker hapje, beestje. Nam, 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 nam. Lekker, lekker. Kom dicht. Beestje, kom, kom, kom. Kom dichterbij, beestje. Pak het dan, pak het dan, beestje. Nam, nam, nam. Lekker hapje, beestje. Nam, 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 nam. Kom, dichter, dichter, beestje. Kom, kom, kom. Pak het, beestje. Pak het hapje, beestje. Ja, lekker hapje. Pak het. Kijk eens naar zijn armen. En zijn benen. Vol littekens. Beten van wilde beesten. En zijn voeten. Kijk, zijn voeten hebben nog nooit schoenen gedragen. Een jungelkind. Bamboe, ik heb een idee. Wat? We vangen hem. Waarom? We vergeten die berenvacht. Zo'n jungelkind is veel meer geld waard. Stel je voor, we sluiten hem op in een kooi. En we laten hem wild brullen naar de mensen. Een attractie, Bamboe. Niemand heeft ooit zoiets gezien. De mensen kennen dat alleen maar uit verhaaltjes. We worden rijk, Bamboe. Schatrijk. Zou je kunnen verstaan wat we zeggen? Vlug, pak hem. Ja, die kant uit. Oh.
zwaard. Sneuvel bent. Je weet toch, mijn beste Bambo, wat onze heilige wet zegt. Als een cobra gedood wordt, moet iemand daarvoor sterven. Nee. En de goden hebben jou daarvoor uitgekozen. Nee. Vaarwel, Bambo! Nee. De groeten aan de goden, Bambo. Dat jouw vriendjes, ze zien er gevaarlijk uit. Maar ik ben nog veel gevaarlijker dan zij. Dat zal jij wel ondervinden. Ja! Mooie vriendjes heb jij. Kom, de grond wordt mij hier te heet. En wij hebben nog een lange weg voor de boeg. Braaf, braaf broertje van mij. Zo schön. Een beeldje, een prentje, dat ben jij. Die schattige tandjes, die groene klauwtjes, die gele oogjes. Oh, mijn knuffelkrakje. Ah, oh. Ben draag je honger? Wacht, ik heb iets voor je. Kijk, attenzione. Niets in de mouwen, niets in de klauwen. Rustig. Je bent nog veel te zwak. Blijf liggen. En? Hoe voelen we ons vandaag? Wat is er gebeurd? Waar ben ik? In goede klauwen. Krokje heeft jouw leven gered. Krokje? Ja. Mijn krokodilletje. Oh, bij de zeven armen van Boeddha. Ik word gek. Ik droom. Wie ben jij? Wie ik ben? Ik ben Tabaki. De jakhals. Geboren bij volle maan. Op een bedje van kamperfoelie en witte bruidsluier. Heel zeldzaam in deze jungle. Mijn vader is een krokodil. Mijn moeder is een slang. Mijn overgrootvader een schurftige vleermuis. En mijn schoonmoeder een gemarineerde muskusrat. Ik heb geen jongen. Mijn vrouwtjes zijn gestorven en keurig opgepeuzeld zoals dat in een proper huis zouden past. Ik leef van de steun en bij gratie van grote sterke vrienden. De sterke heren en beren van de jungle zorgen voor mij. Luister, ik zal jou een goede raad geven.
Ben je zwak en ben je klein, wel dan moet je snugger zijn. Ik geef je gratis dit advies, spits je oortjes, luister dus. Wat ik vang of wat ik steel, wat ik grijtig binnenspeel. Een diertje dat is afgemaakt, hoe meer het stinkt, hoe lekkerder het smaakt. Ik wacht wel af, ik volg het leven tot aan het graf. Doe je buffel of een koe, als ik maar mijn voordeel toe. Zo loop ik in de jungle rond, met mijn buik tot aan de grond. Liever een buikje dan te dun, mager als een lat, er is no fun. Ach, ik was als ik op een tijger bots, heel beleefd zeg ik, meneer, vreet me niet op, ik ben een zweer. Ben je zo als ik, heel zwak, krijg je van de schrik, de slotmakak. Dan zorg ik dat ik vriendjes maak, met sterke beesten, een gouden zaak. C'est quoi, c'est qui, c'est moi, word de vriend van de wakie. C'est quoi, c'est qui, c'est klauwen met de geur van bloed. Bij zulke beesten zit je goed. Volg een spoor maar in de wind, wedden dat je een kadaver vindt. Leef verstandig zoals wie? Ja, zoals de magie. C'est quoi, c'est qui, c'est moi, wat een vriend van de magie. C'est quoi, c'est qui, c'est moi, wat een vriend van de magie. C'est quoi, c'est qui, c'est moi, wat een vriend van de magie. Wat is er gebeurd? Ik zal hem zijn nek breken, zijn tong uitdrukken, zijn voeten roosteren. Rustig, rustig. Over wie heb je het? Shakundra, de ellendeling, de verrader, de smeerlap. Shakundra, dat betekent muskusrat. Misschien is er wel familie van mijn schoonmoeder, wie weet. Bruid, krak. Shakundra is een jager, net als ik. Jullie waren dus op jacht. We waren op zoek naar grote, dikke beren. Ah. Maar alles ging goed tot op het moment dat zo'n vreemd jongetje uit de jungle tevoorschijn kwam. Wat zeg je? Een jongetje? Hoe zag het eruit? Helemaal verwilderd. Zijn armen, zijn benen, wat is je daaraan opgevallen? Schrammen, beten. Zijn ogen? Zwart. Zijn haar? Donker. Scheisse! Het was nacht. Ah. Zijn voeten? Zo hard als leer. De prooi van Shere Khan! Wat zeg je? Waar is hij? Waar is het jongetje? Shakundra heeft hem gevangen genomen. Gevangen? Waarom? Wat is dat van plan? Hij brengt hem naar de gouden stad van koning Kotuko. Scheisse! Wat is er? Ken je hem? Het is mijn broertje. Hoe kan dat nu? Jij bent toch een jak als een ijzeren mens. Wie was er het eerst? De mens of het beest? Handen of klauwen? Wijfjes of vrouwen? Begrijp je me goed? Het beest zit de mens in het bloed. Goedemorgen, mijn beste gieren. Goedemorgen, Tabaki. Zo vroeg op jacht. Mijn beste vrienden, heeft een van jullie deze nacht iets gezien? Wat zouden we moeten gezien hebben? Een jager en een jongetje. Ik weet niet. Ik informeer even. Een ogenblikje. Hebben jullie iets gezien? Wat gezien? Iets wat ik zou moeten gezien hebben. Ik heb niks gezien. Ik ook niet. Hoezo? Niks gezien. Maar jullie keken toch? Ja, ik keek. Ik niet. Dus jij keek niet? Ik keek niet, ik sliep. Maar jij keek wel. Ja, ik keek. Dus moet jij toch iets gezien hebben? Ja, ik keek die kant uit. Ik kon niet zien wat jij hebt gezien. Ik heb niks gezien en jij? Ook niks. En ik sliep. Tja,
Dan heeft niemand van ons iets gezien. Sorry, Tabaki. Bedankt. Geen dank. Scheisse. Maar ik heb die jongen met mijn eigen ogen gezien. Heb je het niet gedroomd? Nee, kijk. Hier heeft hij mij gebeten. En hier. Het scheelde niet veel of ik was blind. Goed. Ik geloof je. Help terug. Wie? Mijn kleine broertje. Help terug. Ja, dat kan niet. Alleen loop ik hopeloos verloren in de jungle. Maar jij bent een jager. Een spoorzoeker. Ik durf niet. Ik ben bang. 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 Bang, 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 bang. Maar niet meer voor lang. Kop. Wat is dat? Iets waar bange mensen van dromen. De kracht van een buffel, het scherpe gehoor, de moed van een stier, het slimme gesnuffel, zo vind je het spoor van ginder tot hier. En van hier tot ginder? Een rups wordt een vlinder, dus hou je niet dom, het werkt ook andersom. Drink op. Het werkt. Het werkt. Ik voel het bij de goden. Ik ben niet meer bang. Ik voel mij sterk. Oh, ik voel mij zo sterk. Zo sterk als... Geen buffels. Goed. Jij hebt mij het leven gered. Voor wat hoort wat. Ik doe wat jij me vraagt. Fred, ga nu. Vlug. Voor wat hoort wat. Mooi gezegd. Moet ik onthouden. En straks is dat junglekind in mijn macht. En dan geef ik hem als cadeautje aan de grote gestreepte koning. En zo zal ik eindelijk eeuwige vriendschap sluiten met de grootste moordenaar van de jungle. Niemand minder dan... Shere Khan.